dat is echt lekker. Ja, dit is gewoon genieten. Compacte auto, dikke motor, echt een dikke motor, echt heel dik. Achterwielaandrijving. Toch wel fijn. Ja, dit is het wel gewoon. En meteen een primeur, hè? Want dit is de eerste BMW M Performance auto met een benzinemotor. M Performance, natuurlijk de M550D en de X5 en de X6 met die 3-turbo diesel. Maar deze gewoon benzine en maar 1 turbo. Ja, het bekende 3 liter turboblok. 320 pk en 450 Nm koppel. Nou ja, dat is wel gewoon lekker veel voor zo'n kleine auto als de 1-serie is. Dit is trouwens de 3-deurs. Dat oogt toch gewoon even wat lekkerder dan die bedaagde 5-deurs. Maar ja, aan de voorkant hebben ze niks gedaan. En dat is toch gewoon niet het sterkste punt van de 1-serie. Natuurlijk, M-Performance, het M-Sportpakket zit erop met dikke bumpers. Ja, wat hoogglans zwarte accenten. 18-inch velgen, niet de mooiste. En, al heel leuk, voor wat smallere banden dan achter. 225 voor en 245 achter. Dat is mooi voor die balans. Kanon. Ik kan er geen ander woord voor verzinnen. Het is een beetje een dooddoener, maar het is gewoon echt een hele snelle auto. Met handbak, 5,1 seconden naar de 100. We hebben nu de 8-traps automaat, 4,9 seconden naar de 100. Ja, dat is toch gewoon wel heel erg snel. Bijna niet verwachten bij een BMW. Maar het is ook gewoon echt een lekkere rijdersauto geworden. Je hebt ook weer die instelknop om op Comfort of Eco Pro te zetten. De modus die je eigenlijk gewoon niet gaat gebruiken in deze auto. Maar ook Sport, Sport Plus. Sport Plus, zeg maar, chassis en besturing, gasrespons en versnellingsbak. Allemaal een tandje heftiger. ESP, 1 tandje uit. Ook lekker gewoon om een beetje tegen de limiet aan te rijden. Balans in de auto ook prachtig. Ja, en pakken met grip. Gewoon zoveel grip. Maar als je het wil, ja, dan verlies je die grip natuurlijk wel. Waanzinnige driftauto en dat komt eigenlijk door het ontbreken van één ding, namelijk een mechanisch sperdifferentieel. Hij heeft wel zo'n elektronisch ding wat er wel een beetje het binnenste wiel afremt en zo, maar of het nou precies daardoor komt dat het allemaal wat rafelig gaat, weet ik niet precies, maar in ieder geval merk je dat ergens pakt hij weer tractie, terwijl je gewoon wil dat allebei de wielen op hetzelfde momentum zeg maar lekker grip verliezen om die mooi zeg maar zo'n drift door te kunnen zetten. De perfecte auto dus? Ja, nee, natuurlijk niet. We missen die spare. Ik vind de voorkant niet zo mooi. Hij is natuurlijk niet heel erg ruim. Hij is wel groter geworden. Natuurlijk, achter mijzelf zitten in deze auto, dat kan gewoon echt totaal niet. Je hebt wel genoeg bagageruimte. En stel dat je kinderen hebt en zo, die kunnen wel achterin. Maar misschien moet je dan wel een 5-deurs bestellen. En dan misschien nog wel het leukste, de prijs. Het is natuurlijk een bak geld, maar eigenlijk ook wel weer heel scherp vergeleken met de concurrentie. Vanaf 53 mil heb je een M135i. Als je dan gaat kijken van wat is het alternatief. Er zijn natuurlijk zeg maar legio hot hatches, maar eigenlijk gewoon niet met achterwielaandrijving, wel met vierwielaandrijving. Scirocco R is misschien nog wel een optie. Golf R of een Astra OPC, maar die zijn allemaal minder krachtig, wat minder premium. Mercedes A-klasse, die komt natuurlijk als een A45 AMG. Nou, dat klinkt heel veelbelovend. De beste concurrenten zitten eigenlijk bij BMW in huis. Je kunt natuurlijk ook een BMW 3-serie kopen. Dan waarschijnlijk geen 335i met al die M-spulletjes. Maar doe een 328i. Ook leuk, wel veel minder snel. En wat heel erg gaaf is aan deze auto.
Je hoort gewoon echt die 6-cilinder huil, die roffel. Ook met starten, met reven. Eigenlijk het leukste M-product van de afgelopen paar jaar. Dat hij gewoon het beste klinkt. Beter dan de M5, beter dan die X5M. En misschien is deze auto wel net zo leuk als de 1M, zeg maar, de vorige. Die had wel een spare, maar dat was ook gewoon enorm veel duurder. En een gelimiteerde oplage. En deze kun je gewoon blijven bestellen. Je kunt hem zelfs met X-Drive krijgen. Stel dat je veel insport gaat, je toch bang bent dat je vast komt te zitten. Het enige wat je er nog aan zou moeten doen, is een mechanisch spare differentieel monteren. En dan is hij af.